We gaan naar Wiert. Helemaal vanuit Spanje zijn we gekomen. En we gaan met de Lex Uiting en de Thomas lekker even met in de trein naar Wiert. En Thomas, dat is SBS6-presentator Thomas van Groningen, die uitstapte in Eindhoven. Brabant is denk ik nou in Brabant. Dus we kunnen Limburgse vastelandsgroep vieren. Nou ja, heel veel jaren toen ik nog in Amsterdam woonde, ik ben nu net terug in Limburg, dacht ik van wie chic zou het zien als we echt een soort driving home voor vastelovendgevoel kunnen vieren. Met mij heel veel vrienden die ook in Amsterdam woonden, uit Limburg, uit Brabant. En die toch terug gingen voor vasteloven. En toen dacht ik, ja, dat moeten we een keer kunnen fixen. Om echt een ganse feesttrein te bouwen, dit teruggeeft naar het zuur. We hebben het idee bedacht en toen hebben we de NS gebeld van vind je dit een leuk idee? En toen waren die eigenlijk meteen super enthousiast. Toen Joekskapel geregeld, Chontana gebeld, Andy en Roy erbij. Ja, en we waren compleet. Ik kom uit Amsterdam, dus aan de woensdag. Ik woon in Maastricht en in Amsterdam, dus ik ben in Amsterdam. Ik ga naar Maastricht voor de vastelovend. En hoewel de trein vol zat met Limburgers, waren de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen bang dat er Hollanders in zouden stappen in Amsterdam. En voor die hij is er nog wel een boodschap. Nou, we doen eigenlijk een oproep dat, nogmaals, je zit van harte welkom, maar pak dan die tradities ook op en gooit je al niet al aan dat je al de stak in de kraag hebt en denkt dat het allemaal meer is. Het is een feest van tradities en dat moeten we vooral in Limburgse gooien. Met respect voor iedere stad en eigen dorp die er eigen tradities hebben. Trein, we zien en Maastricht, we zien Toes!